Nou Joke, we hebben allemaal kunnen zien hoe jij de Xbox One hebt uitgepakt. En wat is je eerste indruk? Begin eens met de controller. Ja, ik heb hier de controller bij me. En eigenlijk is het, als je hem gewoon globaal zou bekijken, is die bijna hetzelfde als de Xbox 360 controller. Natuurlijk was de Xbox 360 controller ook al heel erg goed. Dus ja, die hoefde er ook al niet heel veel aan te veranderen. Ze hebben wel echt enkele details veranderd. Zo is de startknop verdwenen. En dat is eigenlijk vervangen voor een optieknop en een knop waarmee je weer naar je beginscherm kan, zeg maar, je menu, zeg maar, van je hoofdmenu van je Xbox. De bumpers, die zijn wel echt veranderd. Eerder zaten ze veel rustiger of eigenlijk een beetje meer in je controle, had je gevoel. En nu heb ik het idee dat ze echt erop zijn gezet en dat ze wat plasticer, wat raar klikken. Dus zeg maar, je feeling die je eerder had, die is een beetje weg. Misschien is het gewenging, maar ik hoor al meerdere verhalen dat vooral bij shooters, dat daar bijvoorbeeld als je een granaat moet koeken, noemen we dat, dus vast moet houden, dat je daar toch soms per ongeluk te lang of te kort vasthoudt, omdat je die feeling toch minder hebt. En nou ja, de triggers zijn aanzienlijk veranderd. Er zitten bepaalde terugslagsystemen in waar ik nog niet zelf in achterkom. Ik zelf nog geen shooter heb gespeeld. Daarnaast is die gewoon ietsjes groter dan de Xbox 360 controller. Dus dat zou voor sommige mensen met niet al te grote handen misschien wat een nadeel kunnen zijn. Al heb ik zelf hele grote handen, dus ja, daar heb ik weer minder last van. Maar voor de rest ben ik echt heel erg tevreden over de controller. Hij voelt fijn aan, goed gewicht. De knoppen werken perfect. Ze liggen precies goed voor mij. Dus ik ben eigenlijk heel erg tevreden met de controller waar ik waarschijnlijk de aankomende jaren mee vooruit zou moeten. Dan gaan we nu weer over Kinect. Kinect 2.0 wel te verstaan. Wat kun je daarover vertellen? Ja, ik ben eigenlijk best wel verrast over hoe goed het eigenlijk werkt. Want ja, ik had het idee van ja, allemaal leuk en aardig. Hebben ze weer voor de casual gamers erin gebouwd. Dat je weer van die dansspelletjes voor je scherm kan gaan spelen. Maar inderdaad, ik heb toen op de Gamescom ook al een presentatie gehad. Waarin ze echt lieten zien van wat nou de werking is van Kinect en alles. En ja, dat is allemaal mooi. Meestal in zulke demo zaaltjes. Ja, dan werkt het allemaal perfect. Hebben ze de goede omgeving? Hebben ze de dingen? Alles wat je zou moeten hebben, hebben ze daar natuurlijk. Maar voor mij thuis werkt het ook eigenlijk heel erg goed. Als je de Xbox gaat installeren, dan moet je je Kinect ook gaan instellen van, waar sta jij? Wie ben jij? Want hij moet natuurlijk herkennen dat jij het bent. Je geluid, achtergrondgeluid gaat hij meten. Ook moet je je tv een keer heel hard zetten, dat hij weet van, dit is tv-geluid, zeg maar, hoe hard dat kan. En puur om je Kinect helemaal goed in te stellen en ook omdat jij later wel commando's kan geven, ondanks dat je tv redelijk hard staat. Dat soort dingen. Ja, en dan ga je ermee spelen en dan kom je erachter dat het eigenlijk best wel heel erg goed werkt. Ik heb bijvoorbeeld de commando's, als je daar aan het spelen bent, dat je even zegt Xbox go home, want ik heb hem in het Engels ingesteld. Dus ik moet alle commando's in het Engels invoeren. Dus dan, Nederlands is het trouwens nu ook nog niet natuurlijk, omdat hij nog niet ondersteund wordt. Maar dat werkt gewoon perfect, dat je dan naar je scherm gaat of play en dan ga je Xbox play en dan ga je dat doen. Snap, record that en dan gaat hij de laatste paar seconden of de laatste minuut volgens mij neemt hij dan op. Dus ja, die commando's, als je gewoon precies de commando's uitspreekt die er zijn. Die je gewoon allemaal op een briefje of op een lijstje kan vinden. Dat werkt gewoon echt uitstekend. En ook, ik vind het nog steeds vet als ik dan mijn Xbox opstart en ik ga voor mijn Xbox zitten. En dan zegt hij, hey, dat ben jij. Dus hij weet gelijk dat ik het ben. Dus dat vind je dat niet eng? Vind je dat hij dat weet? Ja, er zit natuurlijk een iets van engs in inderdaad. En, maar goed, ik vind het op zich ook wel heel erg vet. Je hoeft niet meer in te loggen natuurlijk. Dus er zijn net ook maar 2 drukken op de knop. Dus ja, het is misschien een beetje luiheid. Maar ik vind het wel erg heel vet dat het kan. En ik vind het grappig. Bijvoorbeeld mijn vriendin zat ook in de woonkamer. En die stond dan naast mij. En dan gaat hij zeggen, oh, er is ook een guest in de zaal, zeg maar. Dus ja, ik vond het echt heel erg grappig dat hij dan dat ook gelijk ziet. Dat er iemand anders is. En dan kan je zeggen, van wie is die guest? En zou je hem ook nog een account kunnen geven natuurlijk. Maar goed, ik vond het heel erg goed werken. Boven verwachting zelfs. Natuurlijk zijn er altijd dingen dat als er iemand hard staat te tetteren naast je, dat hij dan een keer het niet vakt. En natuurlijk is er een keer een beweging misschien dat hij het niet helemaal pakt. En sommige spellen zullen misschien niet altijd goed werken. Maar over het algemeen lijkt mij dat Kinect gewoon echt 2.0, om het zo te zeggen, lijkt mij heel goed te werken. En het is natuurlijk een gimmick, want alles kan met de controllers. Maar het is wel iets wat heel goed werkt en goed uitgewerkt lijkt te zijn. Dus ik ben best wel tevreden over. Jij hebt jouw Xbox uit Engeland laten importeren, maar hoe zit het met de games?
Ja, alles is eigenlijk regiovrij. Dus dat is eigenlijk heel erg makkelijk. Microsoft heeft misschien wel gezegd, ja, we komen nog niet naar Nederland. Maar feitelijk kunnen we in Nederland allemaal al gaan spelen. Er zijn zelfs winkels die in Nederland die nu bezig zijn om via uit buitenland Xbox One naar Nederland te halen. Omdat eigenlijk, ja, je kan gewoon spelen in Nederland. Het heeft eigenlijk helemaal geen problemen. Toen ik de Xbox opstartte de eerste keer, moest ik instellen van, nou, waar ben je? Nou, Nederland zat er dus niet tussen, dus ja, dan moet je gaan kiezen wat is handig. Nou, Engeland heeft ponden, dat vond ik dan niet zo handig. Dus ik heb hem ingesteld voor Amerika. Ik dacht, misschien gaat het probleem opleveren, omdat het wel heel ver weg is. Maar nee, ik heb nog geen probleem gehad. Daarnaast is het heel grappig, je krijgt dan de Amerikaanse store, zeg maar, de winkel. Waar je dus ook spellen online kan gaan kopen en dan moet je dus dollars gaan betalen. En wat het mooie is eraan, spellen kosten dan $59. Nou, $59 omgerekend, €45, €43. Ja, natuurlijk moet je zeggen, hoe kan ik die dan gaan betalen? Want met een Nederlandse creditcard gaat ze niet toestaan omdat je in Amerika zit. Maar daar zijn dan weer oplossingen voor om Amerikaanse prepaid kaarten te gaan kopen. Dat is natuurlijk allemaal omslachtig, maar je hebt wel je games voor een tientje goedkoper. Wat toch natuurlijk wel heel erg lekker is. En daarnaast is het ook gewoon, ja, het werkt dus nog wel. Dus het is niet dat je dingen niet kan. En ja, voor mijn gevoel is het, ja, je importeren zou geen gebrek hebben. Natuurlijk, je kan nu nog geen Nederlands in gaan spreken, dus alles is nog in het Engels. Dus als je daar problemen mee hebt, zou ik zeker even wachten. Maar goed, je kan hem nu ook kopen en straks als Nederland komt, dan kan je gewoon zeggen, hallo, ik ben Nederlander. En dan schakelt het hele systeem om en dan is alles in het Nederlands. Dus ja, naar mijn idee zijn er geen restricties aan. Dus importeren is gewoon, ja, kan prima met de Xbox One. Nou, heel leuk natuurlijk dat je die Xbox One hebt, maar ik neem aan dat je er ook een paar spellen bij hebt gehaald. Ja, ik heb Rise, Son of Rome heb ik erbij gehaald, kon je ook zien in de unboxing video. En ik kreeg de gratis FIFA 14 mee, omdat ik de Day One Edition had. En nou ja, er zitten natuurlijk wat gratis spellen op. Je hebt een proefversie van Kinect Sports Rivals. Dat is natuurlijk hartstikke leuk samen met iemand een beetje gek doen voor je Xbox. Nou, ik vond dat, ja, dat was nog maar één mode mogelijk. En dat is met een soort speedboot. Het is geen speedboot, maar zo'n ding waar je mee over het water moet skeuren. En dan moet je dan met je lichaam sturen. Dat is leuk. Soms heb ik het idee, als je te dicht naast elkaar staat, dan gaat je Kinect inderdaad problemen ondervinden. Dus omdat je dan toch blijkbaar een of andere manier elkaar gaat storen, omdat je dan het signaal dan toch niet helemaal goed is. Dat had ik wel echt duidelijk door, maar als je duidelijk, zeg maar, iets stukje tussen elkaar over vrijlaat, dan had hij er geen probleem mee en dan kon je allemaal goed sturen. En vond ik ook dat hij het heel goed stuurde en dat was trouwens ook wel grappig. Nou ja, Rise, om terug te komen bij Rise. Ik heb hem nog niet helemaal uitgespeeld, maar ik ben er best wel een stuk mee verder. Ik vind het heel erg, ja, het is duidelijk een lounge game. Kom laten zien hoe grafisch mooi een spel kan zijn, want het ziet er echt hartstikke mooi uit. Ja, Crytek, hè? Ja, het is inderdaad. Op een CryEngine 3 is het gemaakt. Het ziet er hartstikke mooi uit. Maar ja, gameplay technisch is het, ja, het is een beetje magertjes. Een beetje af en toe op een knopje rammen. Ik wil nog niet zeggen dat het quicktime events zijn, maar het is wel echt heel erg hack en slash, maar wel een heel simpele versie, zeg maar. Je moet niet echt, combo's kan je wel maken, maar het is niet echt heel erg uitgewerkt. Ik vond het heel erg basis. Ja, Rise, ja, het is leuk, maar het is niet een AAA-titel waar je nou echt de Xbox One voor moet gaan halen. Nou ja, FIFA 14 hebben de meesten misschien al wel gespeeld op de current gen. Ik heb hem nou ook op de Xbox 360 of de Xbox One gespeeld. En ja, het ziet er mooi uit, maar ja, het blijft natuurlijk FIFA. Want er is op zich niet heel veel aan veranderd. Daarnaast wil ik nog zeggen, er staat ook Xbox Fitness op. Dat is een fitnessspel op de Xbox met allemaal verschillende trainingsprogramma's. Nou, ik denk, nou, laten we gewoon eens gek doen en dat eens uitproberen. Ik heb het niet nodig, maar goed, laten we het eens doen. En er zitten verschillende trainingsprogramma's in die echt met een personal coaches krijgt, met echt voorbeelden. En de Kinect-camera die echt goed in de gaten houdt of je de oefeningen uitvoert. En daar kan je dus punten mee scoren. Het is een soort, hoe moet je dat zeggen, dance-achtig iets. Alleen dan doe je fitnessoefeningen. Ik vond het trouwens heel goed werken en ik had ook echt het idee van, ik was ook echt moe. Of ja, je voelde inderdaad dat je wat gedaan had. Dus ik had ook het idee, ja, het werkt ook echt. Dus ja, ik vond het allemaal vet. Maar ja, daarnaast, voor mij heb ik nog niet de spellen gehad waar ik nou weken mee druk zou zijn of zoet zou zijn. Voor mij is het nog wachten op een Halo bijvoorbeeld. Dus Microsoft, kom maar op.